was verwacht. En nu is aan het 20 weken echo, wordt excellens gebakken uit geslacht. Maar die kundige die herders toen verlos, met het waarvan we gar niet wisten, weer echt niet wisten dat het was. Dit wordt einde was de lovenschek, ik hoef niet lang te kijken, nee ik zie het trek. Dit wordt einde was de lovenschek, en bliek je niet te kloppen, dan zit je mij maar lek. Nu kijk je zo de echo, er is gezorgd en net, met toch zeker aan een stukje dat versneden komt zit. Dit wordt einde was de lovenschek, aan levenslust en humor geen gebrek. Wat horen veel geschrokken van de echo, veel soorten met de handjes in het hoofd. Want met het resultaat van zo'n echo, wie maakt ze dan de king het kamerkloor? Want de kleuren blauw of roze zijn te gewoon. Dus met z'n wat, we maken alles, we maken alles wat geel groen. Dit wordt einde was de lovenschek, ik hoef niet lang te kijken, nee ik zie het trek. Dit wordt einde was de lovenschek, en vlieg je niet te kloppen, dan zit je mij maar lek. Nu kijk je zo de echo, er is gezorgd en wit, met nog zin aan het stukje dat versmindt op zit. Dit wordt einde was de lovenschek, aan levenslust en humor geen gebrek. Ons kindje zo gauw het levensleef, maar buiken op voor alles wat er deed. Dat hij zijn eerste rammel en chance kreeg, want toen schaterde en schoen